Goeiedag. Na een licht winterse periode is de koude lucht inmiddels weggeblazen. En dat gaat gepaard met een stevige westenwind. Onstuimige omstandigheden af en toe, maar vandaag was niet eens een heel onaardige dag. We zagen vaak blauwe luchten en dat zien we ook terug op de satelliet. Met name in de kustprovincies was er vrij veel ruimte voor de zon. Boven land ontstonden dan vaak wat wolken en daar viel ook een enkele bui uit. Maar de neerslaggeveelheden bleven toch behoorlijk beperkt. Dat zal ook voor de komende dagen gelden, dus het ziet er al met al helemaal niet zo slecht uit. Ook vanavond en vannacht zijn er brede opklaringen. In het binnenland kan het daardoor nog redelijk snel afkoelen tot iets boven het vriespunt. Vlak aan de grond is kans op een graadje vorst, maar gladheid wordt verder niet verwacht. Later neemt vanuit het noorden de bewolking toe en tegen de ochtend kan in het noordwesten dan een spat regen vallen. En die zone met bewolking en wat regen trekt dan morgenochtend van noordwest naar zuidoost over ons land, waarachter het opnieuw gaat opklaren en het overwegend droog wordt. De meeste zon staat dus voor morgenmiddag op het programma. Middagtemperaturen daarbij rond de graad of 9 en de wind komt nog steeds uit een westelijke richting. Is meestal matig, maar aan zee af en toe vrij krachtig of krachtig. Nou, op woensdag gaat het wat harder waaien. In het noordelijke kustgebied kan dan enige tijd een stormachtige wind komen te staan. Uit het westen, dat is een windkracht 8. En daar zijn dan ook zware windstoten rond de 90 km per uur mogelijk. Nou, ook elders in het land waait het wel stevig met windkracht 5 of 6. En de bewolking overheerst. Van tijd tot tijd valt er een beetje regen, maar ook dan zijn de hoeveelheden wel beperkt. De middagtemperatuur ligt tussen de 7 en 9 graden. Kijken we dan naar de rest van de week? Ja, dan kunnen we daar kort over zijn. Het is behoorlijk herfstachtig. Elke dag is er wel kans op wat regen of een paar buien. De temperaturen lopen op naar circa 10 graden aan het eind van de werkweek. En pas vanaf vrijdag of zaterdag, dan neemt langzaam de kans op een streep zon weer toe. Maar dat zal echt niet veel voorstellen tot die tijd. Ik wens u nog een mooie dag.